Wat zei je nou? Ik versta net. Dat is Of versta je me niet? Jawel. Nou, wat hoor je dan? Wat zei je nou dan? Of op de televisie. Nou, volg je dat? Nou, dan doe ik het even. Wat ben je een mooi fut, of net? Ja, dit is Prachtig. dan Maar we hebben krijgt niet zo ben. Ja, wij krijg- kennen het meer. En we nemen nou alles wat er te krijgen is. Ja, hè? Dan geven we nou eerst op koffie. We werken voor de Friese Wouden en we hebben hier 1 keer in het jaar hebben we Vlaailfeest. Dus dat leek ons wel een beetje gepast dat wij met de oude cliënten hier uit het dorp even hierheen gaan. Ja, de meeste oude mensen kunnen natuurlijk zelf net meer op het terrein komen. Dus wat is de leuke optie om als je nou maar de Vlaailtram? Maar dat is wel leuk, maar er is net een protte te dwaaien. Nog net. Nog net? Nee, dat begint eigenlijk jong pas. En dan zaterdag hebben we hier een heel openluchtmuseum, zeg maar. Dan hebben we ambachten en dan wordt er van alles met de zien letten. Daar hebben deze mensen nou nog niks aan, want dat joggen ze net. Maar er zijn een protte bij, die heb je vroeger zelf ook in mij west. Nou, we kennen nog net bekomen. Maar roze gong wel in nennen. Ja? Drop, gezellig. Maar nou is het net zo droog, hier. Nee, maar het komt Nou, nog wel. Ja, wanneer dan? Ja, morgen. Ja, maar morgen ben je hem er net. Ja, we kennen daarom nog niet krijg ik daarom boven het joert. Ja. 18 jaar al naar de West. Nee? Dit is de eerste keer weg. Ja, nou, wel even met de... Ja, nou even met de trein, maar hoor, de trein heb ik 18 jaar Noordwest. Nee, Heb de vrouw verlenen, heb ik Noordwest. nee, nee. Dat is dan toch oors, hè? Ja, dat is Ja. absoluut. Ja. Maar wie je vroeger hier aan het feesten? Nou, ik kom hier oorspronkelijk uit Waaien, hè. Dus Oké. ik ben nog maar een aantal jaren. Maar... Feesten, ach, ja. Ja? Nou, dat kon nog wel. Ach, prachtig. Ja, wat wie er zo mooi aan die feesten? Oh ja? Tapje nog. Dit is een uitjevassen. Ja. Want heb je hem Zo dat vaak vaak? komen ze er net uit. Nee? Want Nee, jullie sommigen hebben net. het vaker. Dingen nou, die ben nog heel zelfstandig. Ja, en die rieden wel in de auto. Maar daar ben ik wel eens bij, die doggen dat net. Ja. Hè, en die zitten heel vaak thuis. Dus sommigen zijn misschien eens wat eenzaam. Het beskatten, altijd lief. Ja. En het ben mijn famkes. Prima. Het ben geen thuiszalig, ga erop. Ik zeg altijd heel famkes. En als ze nog 40 ben, dan zegt het maakt me niks uit. Het is jammer dat je getrouwd bent, maar hoor. Ja? Ben je al getrouwd? Ja, ze zijn al getrouwd, heb ik wel begrepen. Maar ja, goed. Ja, vrienden. Ja. En gaat dat goed? Ja, Ja. prima. Ja, Het heb ik waren- al altijd steeds? Hij had niks te zin. Nee. Ik ben de prater en zij lachen. Nou, dat is toch mooi. Maar we willen een huis voor jongen en 6 dat we graag voort willen. Nou al? Ja, we hebben een mooi huis om erin te zitten. Dit is alle wat houterig. De cakes maken goed. Man, hartstikke bedankt daar museum Mandiener. Want het gaat net elke dag zo. Wij veel eens vereerd. Zo, Nou, ontzien dan maar weer. ja, daar.